Hallo, welkom bij de quiz Jong en Oud. En, hoe heet het? Ik ben Victor Normand. En ik ben Louis McClure. En hoe heet u? Ik ben François. En uw achternaam? François Stappers. De eerste vraag. Maak je eigen website. Zo, we gaan eens kijken wie het goede antwoord had. Zij hebben het punt gekregen. Het was op de laptop, moest u. Oh. Het is 1-0. De volgende vraag. Doe een apenstaartje. Apenstaartje. Een apenstaartje. En de tweede vraag gaat ook naar hun. Het was zoals de keer hiervoor weer op de laptop. Typ het apenstaartje. En de laatste vraag voor extra veel punten voor de andere groep. Ja,